Mijn naam is Tine Daas, ik ben 28 jaar. Ik heb psychologie gestudeerd aan de Vrije Universiteit van Brussel en daarna biomedische wetenschappen aan de Universiteit van Antwerpen. Eigenlijk al van bij het begin van mijn eerste jaar psychologie was ik het meeste geïnteresseerd in de vakken die handelden over hoe gedrag voortkomt uit onze hersenen. En ik ben toen eigenlijk onmiddellijk gefascineerd geraakt door ons brein, omdat ik het zo ongelooflijk vind wat dit allemaal kan doen. En mijn interesse in onderzoek is eigenlijk pas gekomen tijdens mijn klinische stage en thesis. En daarna wou ik nog meer weten over hoe de hersenen functioneren, dus ben ik nog een master biomedische wetenschappen in de afstudeerrichting neurowetenschappen bij gaan volgen. Dus het doel van mijn project is om beter te begrijpen hoe hersencellen afsterven na een beroerte. En meer bepaald zijn we geïnteresseerd in de rol die eiwitten die normaal gezien betrokken zijn bij de celdeling, welke rol die eiwitten spelen in het afsterven van neuronen en andere hersencellen na beroerte. Dus hiervoor werk ik in de eerste plaats met een in vitro model, waarbij ik neuronen in cultuur blootstel aan een zuurstof- en glucosetekort, om op die manier na te bootsen wat er in de hersenen gebeurt tijdens een beroerte. Maar daarnaast hebben we ook een model om beroertes te induceren in muizen. En hoewel we in de eerste plaats geïnteresseerd zijn in fundamentele vragen over hoe de celcyclus eiwitten geactiveerd geraken na beroerte en op welke manier zij bijdragen aan celdood, willen we ook daarnaast ook nagaan in dit project of deze eiwitten een mogelijk therapeutisch doelwit zouden kunnen zijn. Omdat er momenteel nog geen medicijnen beschikbaar zijn die hersencellen helpen beschermen na beroerte. Dus de beurs van L'Oréal UNESCO for Women in Science is natuurlijk een hele eer. Ik vind het wel heel bijzonder dat een jury van vooraanstaande wetenschappers zo'n potentieel ziet in het project. Maar daarnaast ben ik vooral blij dat ik deel kan uitmaken van een initiatief dat wil tonen aan meisjes en vrouwen dat wetenschap ook iets voor hen is. Ik denk dat dat nog altijd heel erg belangrijk is. Zelf heb ik gelukkig nooit nadelen of problemen ondervonden van een vrouw te zijn aan de universiteit. Ik denk dat ik nu ook in een vakgroep zit of een onderzoeksgroep waar het evenwicht tussen mannen en vrouwen heel goed is. Maar dat wil nog niet zeggen dat er daarom geen problemen meer zijn. Wereldwijd zijn vrouwen nog steeds erg ondervertegenwoordigd in de wetenschap. En ja, ik moet ook denken aan mijn zus die mij vertelde dat ze in de winkel een meisje zag dat heel geïnteresseerd was in een speelgoeddoos met wetenschappelijke proefjes. Maar haar mama zei haar dat ze dat niet mocht hebben omdat dat iets voor jongens was. En het zijn dat soort triviale voorbeelden die denk ik aantonen dat er toch ook nog wel heel veel werk aan de winkel is.